En vandaag heb ik iets besteld. Dat is deze Wolverine Klauw. Hij ziet er echt heel vet uit, zegt Jill Jenner. Mensen, welkom bij een gloednieuwe video. Mijn naam is Sean Quote en leuk dat jullie kijken naar deze gloednieuwe vlog. Het kantoor is een klein beetje rot, zoals jullie kunnen zien, dus dan moet ik vandaag even opruimen. Oké, we zijn thuis aangekomen en ik hoor jullie al vragen en denken van hey Sean, wat ga je met die watermeloen doen? En dat is heel simpel. Ik heb namelijk weer iets binnen gehad van Wish. En dat is een echte officiële Wolverine Klauw. En deze gaan we vandaag testen met onder andere het kapotmaken van de watermeloen. Maar voordat ik dat ga doen, ga ik eerst even terug naar de stad. Hij is wel echt vet, dan moet je checken. Yo, shout out, boss. Nee, dat is Lord of the Rings. Oké, jongens. Ik ben even terug naar kantoor gegaan. Want ik heb slecht nieuws. De video van gisteren en de video van eergisteren zijn allebei geel geworden. Wat betekent dat ik geen inkomsten krijg over de video's die ik maak. Als je de hele dag met een video bezig bent en die video hoort niet geel te worden en hij wordt geel. Is het niet echt fijn. Het voelt zeg maar net alsof je gaat een auto huren en je brengt hem kapot terug. Zeg maar, weet je, dat je zegt van nee, dat hoort zo, hè, dat was al zo. Zo voelt het een beetje voor mij. Een nadeel is, zeg maar, dat als een video geel wordt, YouTube dit automatisch heeft gedaan. Dat kan dus wezen omdat je een thumbnail die niet goed is, of een beschrijving waar iets raars in staat, of ik heb iets raars in de video gezegd of gedaan, of ik heb verkeerde tekst gebruikt in de video. Alleen het nadeel is dus zo, ik denk dat bij de laatste video heb ik pijnlijke straf neergezet. En pijnlijk herkent YouTube natuurlijk gelijk als not done. Dus dat zijn challenges en rare dingen die niet goed zijn. Pijnlijk heeft zeg maar meerdere betekenissen. Dus ik vind het raar dat mijn video daarop afgekeurd is. Maar het is best wel vervelend, ik zeg je eerlijk. Nu ben ik best wel lekker bezig. Ik heb 16 views achter elkaar geüpload. En dan zeg maar de views gaan steeds hoger en hoger. Je bent goed bezig. Likes worden steeds meer. Reacties worden steeds meer. En dan gaat YouTube je zeg maar weer een klein beetje naar beneden drukken. Dat is best wel stom en vervelend. Dus dat vind ik niet echt leuk. En daar ben ik eigenlijk een klein beetje boos over op dit moment. Dus daarom heb ik eigenlijk geen zin meer om verder te gaan. Met de challenge die ik net wou doen. Want waarschijnlijk gaat hij ook weer geel worden. Dus ik zou zeggen, ik kom later bij jullie terug, mensen. En ik ben niet boos op jullie trouwens. En jullie zijn nog steeds mijn matties. Wow, joh. Vieze vette kringen. Hij is echt groot. Helemaal rollen. Ja. Oh, dikke bliksem. Dit nog een stukje vier in, denk ik. Vier? Kijk hem lopen dan. Ik kan er lopen, dikke donderdag. Even te kijken op Wish en ik heb een aantal dingen besteld daar, een aantal dingen geprobeerd. Sommige dingen waren leuk, sommige dingen waren niet leuk. En vandaag heb ik iets besteld. Dat is deze Wolverine Klauw. Hij ziet er echt heel vet uit, zegt je heel eerlijk. Kijk maar. Alleen het nadeel van Wish is dat je soms ook troep krijgt. En deze is ook kapot. En ik dacht dat ze van ijzer zouden zijn, maar ze zijn dus van plastic. Wat misschien ook wel een klein beetje logisch is, want als ze van ijzer waren, zouden ze best wel gevaarlijk zijn. Maar het had wel vetter geweest. Maar goed, we gaan hem gewoon proberen. Misschien
maakt het wel niks uit. Oh. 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 Ah, het was scherp. Oh nee, je viel op de grond. No! Zo. De stress is er weer uit. Het is weer tijd voor een paar leuke reacties. Shout-out naar Jasper, shout-out naar Ivo. Crafty mannetje, hey, staat er alweer in? Staat er alweer in met een shout-out? Oh joh, deze man komt vaak een shout-out. Scroll een beetje onder, want er zijn heel veel reacties. Shout-out naar Guy, shout-out naar Daan, shout-out naar Merty Gang, shout-out naar Tablet Algara, Crossjumps, shout-out naar gewoon Las, shout-out naar Kiena, shout-out naar... Shoutout naar wie wil er een shoutout? Reageer dan onder de video en je komt er sowieso in. Ah ja, we gaan even wat mensen liken. Heb je spijt van je pranks en tattoo? En succes nog. En respect voor wat je doet. En op zich een hele goede reactie. John, heb je spijt van je pranks en tattoo? Ja en nee. John, hou er rekening mee dat de garnalen de kleine vissen opeten. Goeie reactie. De garnalen zouden de kleine vissen kunnen opeten. Dus stel voor de gubbies krijg ik. Baby's. Zijn ze heel klein en kunnen ze opgegeten worden. Nu is het zo dat het aquarium best groot is en er nog heel veel ruimte is. Dus de vissen kunnen dan ook gewoon schuilen tussen de planten of een beetje hoog blijven, zodat de garnalen er niet bij kunnen. Net zoals eigenlijk in de oceaan. Wat hebben we vandaag geleerd? Kijk uit met wat je op Wish bestelt. Lees goed de beschrijving. Kijk goed de plaatjes. Want anders... Anders krijg je sowieso een verkeerde bestelling. Ook onderlaatst met het magneetvissen had ik een aantal jongens gesproken die een magneet hadden besteld via Wish. Maar als je hem dan zeg maar binnenkrijgt, dan is hij zeg maar zo groot en hij is totaal niet sterk. Dus daar heb je helemaal niks aan. Dus bestel alsjeblieft geen magneet op Wish om te magneetvissen. Dat is niet de moeite waard, echt waar niet. De laatste magneetvisdag waren hier. Dat was op deze locatie in Maastricht. Let even goed op, want de volgende magneetvisdag komt eraan. De datum staat hier in beeld, dat is 6 juli. Op het zaterdag 12 uur hier verzamelen op dezelfde plek. En morgen komt er belangrijke informatie hierover. Dus check de video morgen voor het volgende magneetvisdag event. Dit keer gaat het echt groot worden. Maar dat ga ik jullie morgen allemaal vertellen. Dus check de video van morgen en dan weet je meer informatie. Maar de vorige keer was echt super leuk. Ik was hier en we super veel gevangen. Kijk wat deze man heeft gevonden, ik zweer het je. Geef eens. Hij heeft gewoon een mes. Hij heeft gewoon een mes eruit gehad. Wat heb jij? Wat is dit? Even serieus. Oei, oei, oei. 5 euro. Dan moet je meer schoonmaken. Als je... Nogmaals, een shout-out naar iedereen. Dankjewel. Oké, mensen, dit is uit voor de video. Ik denk een korte vlog, ik weet niet helemaal zeker. Maar in ieder geval, check de video van morgen. Als je meer... Oh shit, ik heb mijn vinger op de mic. Shit, man.
dit is het eind van de video. Hier en hier kunnen jullie nog nieuwe video's checken. Hier kun je abonneren. En dan zou ik zeggen mensen, bedankt voor het kijken.